Nou, de kinderbijbel werkte niet. Ze luisterde niet. Dus voor een deel hebben we die ook weggelegd. En zijn we de gewone bijbel gaan pakken. Maar dan wel op hun niveau. Ik ben Christine Hennepman. Ik ben moeder van 3 jongens. In de leeftijd van 8, 6 en 3. Wij noemen dit de bijbeltafel. En wij merkten dat het kinderbijbellezen gewoon niet bij de kinderen aansloeg. Het maakte op een gegeven moment niet meer uit of het Jip en Janneke of de kinderbijbel was. Terwijl wij wel het idee hadden dat zij hun geloof hadden waar ze mee door wilden. Dus wij voeden hen niet in hun geloof. Toen dachten we moeten die bijbel zelf gaan laten spreken. En hoe doe je dat nou met kinderen? Dus wat we nu doen is dat wij elke week een actueel thema kiezen. Ik probeer bewust niet te zeggen, joh, dit wil de Bijbel zeggen. Maar ik laat het echt ook wel een deel uit henzelf komen. En daarna gaan we ermee aan de slag. Wat ik wel moeilijk vind, is dat je heel snel dingen aan kinderen oplegt, je geloof oplegt. Maar uiteindelijk moeten zij gaan geloven. En het mooie hiermee is dat je bent elkaars waardige gesprekspartners. Ze komen soms met onwijs verrassende antwoorden waar ik mijn week mee door kan. Dit speelt niet alleen op zondag, maar dit is de hele week bij ons van waarde. En ik ben heel benieuwd hoe andere ouders die geloofsgesprekken op gang brengen.